Hallo, welkom terug op mijn kanaal. In deze video ga ik je laten zien hoe ik omga met algen bij de start van een nieuw zeeaquarium, oftewel de diatomsbloem. Je kent het wel, je bent een nieuw zeeaquarium gestart en het water ziet er super helder uit. Mensen vragen aan je, hoe krijg je het water zo helder? Wat ze niet weten is dat dit zeeaquarium nieuw is en dat het water daardoor nog heel helder is. Echter is dit pas het begin van een lang proces. Een paar dagen later zie je de eerste algen op het zandbed beginnen met groeien. Dit lijken een beetje donkerbruine vlekken, het ziet er niet vrij uit en de eerste reactie van mensen is vaak dat ze het graag weg willen hebben. Echter wordt dit alleen maar erger de komende dagen. Bereid je dus maar voor en raak niet in paniek. Ze noemen dit niet voor niets de ugly stage. Inmiddels ben je weer een poosje verder en zie je dat je gehele bak, althans het zandbed, is overgenomen door dit bruine spul. Geen vrij gezicht, maar het is juist het teken dat je zeewater volwassen aan het worden is. Vrijwel iedereen die een nieuw zeeaquarium opstart, krijgt hiermee te maken. Je bent dus echt niet de enige. Bij sommige mensen duurt deze fase ongeveer een week, maar ik heb ook gevallen gehoord waarin het 3 maanden kan duren. De range is dus eigenlijk best wel breed. Hopelijk ben jij hier snel doorheen. Ik heb zelf een methode om het proces iets te versnellen. Ik gebruik zelf water van een zeeaquarium dat al jaren staat en stabiel is, namelijk dat van mijn displaytank. En dit voeg ik toe aan de nieuwe bak. Die is opgestart. Toen ik dit water pakte, heb ik expres het smerigste gedeelte uit de sump gepakt. Het idee hierachter is dat ik goede bacteriën direct in het water doe. Je ziet hier die troep drijven. Een paar dagen later lijkt het alleen maar erger te worden. Onthoud, it gets worse before it gets better. Mensen die nu je zeeaquarium bekijken, zullen denken dat het wellicht een mini Chernobyl is. Althans, dat heb ik vaak gehoord. Maar net als je denkt dat het niet erger kan, wordt het beter. Een paar dagen na je zenuwinzinking zie je opeens dat de alg vrijwel weg is. Dat is een aangename verrassing. Er is nog wel wat overgebleven op het zand en dit kan blijven, maar ook weggaan. Maar je kan ook zeesterren inzetten om dit in ieder geval tijdelijk op te ruimen. Naar mijn ervaring trekt meestal alle bruine alg weg, tenzij je kraanwater gebruikt. Het is je gelukt. Al dat lange wachten is beloond. Je bent er doorheen. Het kan zijn dat je in de toekomst dezelfde algenuitbraken gaat krijgen. Vaak gebeurt dit als je een nieuwe steen toevoegt of meerdere pluggen bijvoorbeeld. Maar raak vooral niet in paniek en probeer ze zo stabiel mogelijk te draaien. Voordat je nieuwe vissen toevoegt of koralen, controleer dan wel eventjes of er geen ammoniak in het water zit. Als je bak volledig gecirculeerd is, zal je nitraat in het water vinden en weinig tot geen ammoniak. Vond je dit filmpje leuk? Abonneer je dan op dit kanaal. Alvast hartstikke bedankt en graag tot de volgende keer.